doet hij het? Ja, hij doet het. Wanne Haan, leuke wedstrijd voor jou op komst. Ja, zeker, dat klopt. Tegen mijn huidige club en op zich is het leuk, maar aan de andere kant is het ook gewoon een wedstrijd voor ons die wij gewoon willen winnen. Ja, je spreekt nu heel nuchter over, maar ik neem aan dat het toch wel iets met je doet. Jawel. Vooral natuurlijk stadion supporters. Ik heb er natuurlijk heel de voorbereiding gedraaid en daarna ben ik hier naartoe gekomen. Natuurlijk is het wel anders dan een andere wedstrijd voor mij. Maar aan de andere kant, het heeft twee kanten wat ik net zag. Aan de ene kant is het leuk, maar aan de andere kant is het ook gewoon een competitiewedstrijd die net zo belangrijk is als alle anderen. Maar wel competitie keeper in de Kuip had je graag vaker gedaan dit seizoen. Ja, tuurlijk. Maar ja, soms loopt het allemaal even anders. En ik heb met PEC Zwolle een hele goede club gevonden waar ik dat wel kan doen. En daar ben ik ook heel blij mee. En daar focus ik me ook gewoon lekker hier. En ja, dan weet je dat die wedstrijd eraan zit te komen natuurlijk een keertje. En dat is dan aankomend weekend. En daar kan ik alleen maar extra van genieten. En voor de rest is het belangrijk dat we gewoon een punt gaan pakken. Zijn er nog jongens vanuit Feyenoord die je nu een beetje benaderen deze week? Nee, dat niet echt. Ze hebben me gewoon rustig met rust gelaten hier. En voor de rest, ik heb nog wel eventjes af en toe contact gehad. Maar vooral voor deze week was het vrij rustig. Even kijken naar je tijd hier. Je zit hier nu, laten we zeggen, 2 maanden echt voetballend. Hoe kijk je er tot nu toe op terug? Ja, prima. Goed ontvangen. Leuke club, mooie club. We spelen goed voetbal. We draaien goed mee. En ik denk dat als we sommige wedstrijden iets effectiever waren, dat we zelfs nog helemaal bovenin hadden meegedraaid. Maar ik denk dat het een hele belangrijke wedstrijd is. Vooral omdat als je wint, dan hou je gewoon aansluiting bij het bovenste groepje. En ja, daar voetbal je toch heel graag voor. En daar doe je het allemaal voor. En ik denk dat we heel gefocust deze wedstrijd in moeten gaan. En ook als team er gewoon van moeten genieten. In feite is het verschil nu niet zo groot, toch? Of je bij PEC of bij Feyenoord speelt. Het is gewoon een topper van beide kanten. Ja, dat was. Vooral als je kijkt naar de ranglijst. Maar ja, je ziet wel natuurlijk in alles dat Feyenoord gewoon een enorm grote club is. En nu gaan we er met PEC op bezoek. En wat ik net al zeg, we moeten er gewoon een mooie avond van maken. En het belangrijkste is dat we gewoon punten gaan pakken. Heb je nog gisteren even meegekeken naar de bekerloting met de schuinoog? Ja, natuurlijk. Dat sowieso. We hebben VV uit. Wat een lastige wedstrijd. En ik heb er vorig jaar 2 keer mogen voetballen. 1 keer voor de competitie en 1 keer voor de play-offs. En ja, dat is gewoon een lastige wedstrijd. Maar dat is pas over de hele tijd. En het belangrijkste is nu gewoon de aankomende wedstrijd. En dat is dan nu in dit geval fijne tijd. Wel een leuke week zo voor je. Nee, je ziet bij sommige clubs eerste keepers belanden op de bank in de beker. Maar jij mag gewoon alles keepen. Ja, tuurlijk. En ik hoop dat dat ook gewoon de bedoeling blijft. Kijk, ik kan begrijpen dat ze soms af en toe dus even keeper erin zetten. Maar ik denk dat het heel normaal is dat je gewoon lekker alles wil spelen. En ik ben er blij mee dat ik ook gewoon in de beker speel. En nu dan weer de competitie. Weet je wat vorig jaar is geworden? Feyenoord tegen PEC. Heb je vast deze week gehoord? Ja, 3-0. 4-0? 4-0? Ja. Oh, die jongens zijn allemaal 3-0. Hier. Was 3-0? Ja, okay. Zie je? Nou, zit ik fout. Geen probleem. Nee, je weet dat het daar gewoon heel lastig is. En ik neem aan dat we dan hebben geleerd van vorig jaar. En tenminste, de jongens hebben geleerd van vorig jaar. En dat we nu iets anders tegenover kunnen zetten. Gewoon met de 3 punten mee naar Zwolle gaan. Je hebt er zin in, hè? Ja, tuurlijk. Dat sowieso. Het zijn mooie wedstrijden. En die wil je allemaal graag spelen, denk ik. Goed, dankjewel. En succes. Alsjeblieft. Lekker.